السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आजकल हम जिस इस्लामी महीने से गुजर रहे हैं इस महीने का नाम Islamitische maand waarin wij ons momenteel bevinden, wordt Muharram ul-Haram genoemd. Dit is de eerste maand van de islamitische kalender. Normaal gesproken feliciteren we elkaar bij aanvang van een nieuw jaar aan het begin van de eerste maand van het jaar. Op sommige plaatsen begon de maand Muharram afgelopen vrijdag. Toen Hazur vertelt dat toen hij onderweg was naar het vrijdaggebed, zich buiten een man bevond die hem feliciteerde. Hij vraagt zich af of dit toepasselijk was, want dezelfde dag werden de aanslagen in Irak gepleegd. Er werden aanslagen op de Sjiïten gepleegd en tientallen mensen werden tot martelaars verheven. Normaal gesproken feliciteren wij elkaar aan het begin van het nieuwe jaar. Maar het begin van deze maand, van de maankalender, is voor het overgrote deel van de nobele moslims een tijd van zorgen. Zij maken zich zorgen om het welzijn van het islamitische nageslacht en uiten hun zorgen en angst. Waarom gebeurt dit? Zoals Hazur heeft gezegd, vinden er aanslagen en moorden plaats. En iedereen weet dat dit gebeurt, omdat, ondanks maatregelen van regeringen en ondanks gezamenlijke uitspraken en oproepen van geestelijk leiders, oftewel imams van verschillende islamitische groeperingen, rellen beginnen tussen Sjiïten en Soenieten. Of dat verschillende tazia, optochten of parades, of imambaras, herdenkingsplaatsen, door andere groeperingen of ruilschoppers worden aangevallen. Nu is het zelfs zo dat profiteurs en terroristen onder invloed van andere Sjiïtische bijeenkomsten aanvallen. Hierbij worden tientallen onschuldige personen het leven ontnomen. Onder de aanvallers zijn ook personen die niet handelen vanuit religieuze doelen of religieuze meningsverschillen. Zij dienen een politiek doel en proberen regeringen te laten falen.
Normaal gesproken is de tiende dag van Muharram een dag waarop het gevaar groot is. In westerse landen is dit morgen, maar hier is weinig sprake van dreiging. Maar in oosterse landen, waaronder Pakistan en wellicht sommige andere landen, is dit vandaag. Op deze dag wordt barbaarsheid soms tot een extreem niveau gebracht. Dit jaar zijn de aanvallen op verschillende Sjiïtische bijeenkomsten zelfs al eerder begonnen. Zoals Hazur heeft gezegd, werden op de eerste dag van Muharram al aanslagen in Irak gepleegd. Hij heeft ook gezegd dat in Pakistan, in Pindi, Karachi, Quetta en Sawad aanvallen werden gepleegd. Gisteren stond dit in de krant. Bommen ontploften en velen verloren hun leven. In Rawalpindi werden tevens eergisteren en gisteren aanvallen gepleegd. Gisteren vonden 23 mensen de dood door aanvallen op Sjiïten. En wanneer de Sjiïten de kans krijgen, nemen zij op dezelfde manier wraak. Dit is een bizarre situatie onder de moslims. Het is een meelijwekkende situatie. Deze religieuze oneenigheden of oneenigheden in het algemeen veroorzaken afstand tussen moslimregeringen en moslimburgers. In sommige landen regeert de minoriteit. De meerderheid laat daar wangedrag zien en dit resulteert in schietpartijen. Wanneer de minoriteit de kans krijgt, valt deze de meerderheid aan. En op deze wijze, onder het mom van terreurbestrijding of het onderdrukken van rebellen, doodt de regering onschuldige mensen. Zonder reden wordt er gebombardeerd, geschoten en worden huizen vernietigd. Duizenden mannelijke en vrouwelijke medeburgers worden gedood. Dit is precies wat zich nu in Syrië afspeelt. En dit is precies de reden dat de vijanden van de islam de vrijheid hebben om hun gang te gaan. De aanval van de Israëliërs op de Palestijnen wordt ook veroorzaakt door oneenigheden en onverenigdheid van de moslims. Er is geen enkel islamitisch land waarin op basis van religieuze of politieke oneenigheden men niet alle normen en waarden voor minoriteiten laat varen, of waarin de barbaarsheid niet de overhand krijgt. Het resultaat hiervan is niet alleen dat we dit barbaarse gedrag ten opzichte van elkaar in een of andere vorm kunnen waarnemen, maar ook dat buitenstaande machten de islamitische landen steeds verder in het nauw drijven. Hazur wenst hier dat de moslims tot inzien mogen komen, zich kunnen verenigen en kunnen leren van hun voorouders. Wat leert de geschiedenis ons om dit punt? Toen het Romeinse Rijk om hun eigen glorie te herstellen gebruik wilde maken van de spanningen tussen Hazrat Ali radiyallahu anhu en Hazrat Muawiyah radiyallahu anhu, denkend dat de islamitische macht verzwakt was. Toen dit bericht Hazrat Muawiyah radiyallahu anhu bereikte, waarschuwde hij de keizer geen misbruik te maken van de onderlinge spanning. Mocht de keizer
toch besluiten aan te vallen, dan zou hij, Hazrat Muawiyah radiyallahu anhu, zich als eerste aanvoerder bij het leger van Hazrat Ali radiyallahu anhu aansluiten. Dit was de denkwijze van de metgezellen waarmee wij ons identificeren. Vandaag de dag zien we echter dat deze mensen zich bij de tegenstanders voegen en zich tegen moslimregeringen samenspannen. Tegelijkertijd blijven zij zichzelf moslims noemen. Op één punt zijn deze geestelijke leiders, zogenaamde geestelijke leiders of onruststokers, het met elkaar eens. Dit is het samenspannen tegen de gemeenschap die de beloofde Messias alayhi salam heeft opgericht. En het samenspannen tegen Ahmadis die met hart en ziel geloven dat er geen God is dan Allah en dat Mohammed zijn boodschapper is, dwingen de moslimgemeenschap te verlaten. Zij zouden stil moeten staan bij het gezegde van de profeet vrede zij met hem, die zij aanhangen, voor wie zij claimen bereid zijn alles op te offeren. De heilige profeet vrede zij met hem heeft gezegd, en dit was een algemeen voorschrift en gold niet voor een enkele metgezel. Hij zei, heeft u iemands hart opengesneden en gezien of hij het meent wanneer hij de kalma uitspreekt, of dat hij dit uit angst en oppervlakkig doet. Hazur spreekt hier opnieuw de wens uit dat zij dit mogen begrijpen en tot inzicht kunnen komen. Zij, die zich geestelijk leiders noemen, moeten uit de grip van hun zelf opgedane kennis stappen en zich in plaats van anderen te misleiden hen leiden naar eerlijkheid en waarheid, zich bij Allah's strijders voegen en de verschillende groeperingen ontmantelen en op deze wijze barbaarsheid bestrijden. Door religieuze oorlogen te beëindigen, de mooie leer van de islam te verspreiden op de wijze die de beloofde Messias alayhi salam heeft aangegeven, kunnen zij de macht van de vijand vernietigen en zich verenigen onder de vlag van de heilige profeet vrede zij met hem. Hazur begon deze preek door te refereren naar de maand Muharram. Nu zegt hij een aantal gezegden van de beloofde Messias alayhi salam aan te halen, opdat honderden duizenden Ahmadis, waaronder zij die zich net bekeerd hebben, en de jonge generatie, die deze kennis wellicht niet bezit, kan horen op welke wijze de beloofde Messias alayhi salam het respect van de ouderen heeft bewaard en de status van de metgezellen heeft erkend. De wijze waarop hij het verschil tussen de Sjiïten en Soenieten deed verdwijnen en de wijze waarop hij met Allah's leiding leerde alle moslims die zich op aarde bevinden te verenigen. Op dezelfde wijze kunnen niet-Ahmadis die deze preken beluisteren te weten komen wat de leer in de heilige Koran is, die leidt tot een zuiver beeld van verenigdheid. Zij zou daarbij stil moeten staan, hoe lang ze de zwakke toestand van de moslims kunnen gebruiken om oppervlakkige demonstratie of terreurdaden uit te voeren en zich op deze manier dienaren en toegewijden van de islam kunnen noemen. Hoe lang zullen zij door hun eigen vruchteloze en barbaarse acties de vijanden de kans geven om de islam te blijven aanvallen? Al wordt de onrust en het wangedrag in moslimlanden veroorzaakt doordat zij zich wreed opstellen ten opzichte van elkaar, of juist door aanvallen van buitenaf,
de oplossing voor dit probleem en de oplossing om de islam in ere te herstellen heeft alleen die persoon die door Allah is gestuurd, die persoon die door de heilige profeet, vrede zij met hem, waarlijk lief heeft en die gestuurd is met een missie om de leer van de heilige profeet, vrede zij met hem, over de wereld te verspreiden. Zoals Hazur al eerder gezegd heeft, zal hij een aantal voorvallen van de beloofde Messias aanhalen die de status van verschillende metgezellen verlicht. Als de moslims hun verenigdheid willen tonen en willen dat anderen hun status erkennen, de islam willen beschermen en de aanvallen van buitenaf en de islam willen beschermen van aanvallen van buitenaf en de wereld onder de vlag van de heilige profeet, vrede zij met hem, willen verenigen, dan moeten de oneenigheden tussen de Sjiïten en Soenieten opgelost worden. De verschillende groeperingen moeten verdwijnen. Die leer van de islam die de heilige profeet, vrede zij met hem, bracht, behoort gevolgd te worden. Deze leer maakt namelijk geen onderscheid tussen verschillende groeperingen, waarin iedere metgezel een voorbeeld van toewijding, van vroomheid en godsvrezendheid was. Iedere metgezel was een ster, waarin men licht en leiding kon vinden. Sommigen van hen hadden in de ogen van de heilige profeet een hogere status dan anderen. De status van Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, die door Allah en de heilige profeet werd erkend, kan geen ander bereiken. Op dezelfde wijze hebben Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu, Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu, Hazrat Imam Hassan radiyallahu ta'ala anhu en Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu een specifieke status die wij zouden moeten begrijpen. En wanneer we dit doen, zal iedere oneenigheid verdwijnen. Om al deze oneenigheden te doen verdwijnen, werd de beloofde Messias alayhi salam onder de Achirin, oftewel de latere volgelingen, nedergezonden. Hij leerde ons het respect voor iedere metgezel en ieder familielid van de heilige profeet, vrede zij met hem. De beloofde Messias zegt in het boek Sirul Khalafa. Het boek is in het Arabisch geschreven. Hazur draagt de vertaling voor. De beloofde Messias alayhi salam zegt dat hem de kennis is geschonken dat Hazrat Abu Bakr radiyallahu ta'ala anhu de meest eervolle vermelding en de meest hoge status onder de metgezellen bezat. Zonder twijfel was hij de eerste khalif en omtrent zijn khalifaat werden verschillende versen nedergezonden. Opnieuw refereert Hazur naar Sirul Khalafa en de vertaling luidt hier: bij God, hij was diegene die de islam opnieuw geboren deed worden en hij is de meest gezegende persoon binnen de islam. En ondanks dat hij geen profeet was, bezat hij de eigenschappen van profeten en boodschappers. In hetzelfde boek schrijft de beloofde Messias alayhi salam dat Allah wist dat Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu onder de metgezellen het meest dapper, het meest godsvrezend en de heilige profeet, vrede zij met hem, het meest geliefd was. Hij was een zegevierende leider en geabsorbeerd in zijn liefde voor de heilige profeet, vrede zij met hem. Vanaf het begin was hij meelevend met de heilige profeet en behulpzaam in zijn missie. En daarom stelde Allah in moeilijke tijden zijn profeet middels Hazrat Abu Bakr radiyallahu ta'ala anhu gerust. Hij ontving de roepnaam Siddiq en werd de meest naaste persoon van de heilige profeet. Allah zegende hem met bijzonder goede eigenschappen en nam hem op tot zijn meest verkozen dienaren. De beloofde Messias zegt verder in het boek Malfuzat dat de eerste gelief, die een groot zakenman was,
eenmaal in het bijzijn van de heilige profeet, vrede zij met hem, de moslims op onovertroffen wijze hielp. Hij werd daar de status toegekend dat hij Siddiq werd genoemd. Hij was de eerste metgezel en de eerste gelief. Eenmaal was hij op de terugweg van een zakenreis en trof hij buiten Mekka een man en hij vroeg hem om het laatste nieuws. De man zei, er is geen nieuws, behalve dan dat de vriend van Hazrat Abu Bakr, radiyallahu anhu, een claim had gedaan op het profeetschap. Hazrat Abu Bakr radiyallahu anhu zei ter plekke, als hij deze aanspraak heeft gedaan, dat dit waar moet zijn. De beloofde Messias alayhi zegt verder dat Hazrat Abu Bakr radiyallahu anhu al zijn bezit in Allahs naam opofferde. Allah maakte hem als beloning hiervan tot koning van het gehele Arabische Rijk. En via hem herleefde de islam en werden de Arabische afkerelingen opnieuw teruggebracht. Hij werd op een ondenkbare wijze beloond. Over Hazrat Umar radiyallahu anhu vraagt de beloofde Messias alayhi zich af of men de status van Hazrat Umar radiyallahu anhu onder de metgezellen beseft. Soms werd alleen om zijn mening te bevestigen een vers van de heilige Koran geopenbaard. Voor hem geldt de hadith dat de duivel zelfs voor de schaduw van Umar afgeschudt. Een andere hadith is dat als er na de heilige profeet, vrede zij met hem, een andere profeet zou zijn, dat dit Umar zou zijn. En een derde hadith is dat er onder voorgaande volkeren hervormers waren. En als er onder het volk van de heilige profeet, vrede zij met hem, een hervormer zou zijn, dit Umar zou zijn. De beloofde Messias alayhi zegt verder over Hazrat Umar radiyallahu anhu dat hij openbaringen ontving. Hij zag hierin echter geen persoonlijke grootheid. Hij dacht niet dat hij de status van profeetschap had bereikt omdat hij openbaringen ontving. Hij probeerde niet een deel op te eisen van de leiding die Allah via de heilige profeet had nedergezonden. Hij deed, ondanks dat hij openbaring ontving, geen aanspraak op een deel van de status van de heilige profeet. Hij verklaarde zich een dienaar en een slaaf van de heilige profeet, vrede zij met hem. Het was hierom dat hij verkozen werd tot opvolger van de heilige profeet. In het boek Hujjatullah schrijft de beloofde Messias alayhi dat er in de schaduw van de heilige profeet, vrede zij met hem, 2 mannen werden begraven die vroom en rein waren, die hem nastonden en die zuiver waren. Allah maakte hen, zowel in dit leven als in de dood, metgezellen van de heilige profeet, vrede zij met hem. Dit is ware nabijheid die tot het einde toe volbracht werd. Er is geen voorbeeld dat dit kan evenaren. Gezegend zijn zij die hun leven met de heilige profeet doorbrachten, de heilige profeet als geliefd opvolgden, in zijn heilige begraafplaats werden begraven en die dicht bij de hemelse omgeving van zijn begraafplaats werden gebracht en die op de dag des oordeels samen met de heilige profeet, vrede zij met hem, zullen herrijzen. Hazur haalt opnieuw het boek Sirul Khilafa aan, waarin de beloofde Messias alayhi schrijft dat zijn Heer hem heeft geopenbaard dat Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, Hazrat Umar Farouk radiyallahu anhu en Hazrat Uman radiyallahu anhu vroom en gelovigen waren. En zij werden door Allah verkozen en hij maakte hen rechtmatig op zijn zegeningen. Bij Allah. Hij heeft Hazrat Abu Bakr, Hazrat Uman en Hazrat Umar en Hazrat Usman Zulnurain verkozen tot wachters en eerste rangs soldaten van islam. Over Hazrat Ali radiyallahu anhu vertelt de beloofde Messias alayhi dat hij een zeer godsvrezend en rein persoon was. Hij was een van de meest geliefde personen van de barmhartige Allah. Hij was van edele afkomst, hij was een van de leiders van zijn tijd en een strijder van de machtige God.
Hij was jong, bijzonder vrijgevig en reinhartig. Hij was exceptioneel dapper. Hij was diegene die op een slagveld niet van zijn plek zou wijken, ook al stond tegenover hem een leger vijanden. Hij leidde een voorbeeldig leven en bereikte een uitmuntend niveau van reinheid. Hij deelde zijn rijkdommen, verzachtte het verdriet van anderen en lette in het bijzonder op de rechten van de wezen, de minder bedeelden en de buren. Uit verschillende ontmoetingen bleek zijn dapperheid. Hij was niet de enige die deze daden verrichtte, maar genoot een zeer hoge status onder degenen die deze daden verrichtten. Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu was bijzonder bedreven in het zwaard- en speergevechten. Hij was goed van woord. Hij was taalkundig en niemand kon hem hierin evenaren. Zijn woorden raakten harten diep en door zijn woord kon hij twijfels wegnemen en hij verduidelijkte de zaken met zijn logica. Hij was op vele manieren kundig. En in ieder die in een bepaald aanzicht een hoge status genoot, verscheen voor hem nederig. Hij had een perfecte uitvoering van iedere goede eigenschap en was een volmaakt spreker. En alleen een schaamteloos persoon kon deze goede kenmerken in hem ontkennen. Hij spoorde aan de minder bedeelden te helpen en hij gaf iedere geduldige of eisende persoon te eten. Hij was een van de uitverkoren personen van Allah en hij nam meer dan anderen de kennis van de Heilige Koran op. Hij had een uitzonderlijke gave om de diepere betekenis van de Heilige Koran te begrijpen. De beloofde Messias al-Islam zegt in de beschrijving van de gebeurtenissen omtrent de emigratie van de heilige profeet, vrede zij met hem, van Mekka naar Medina over Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu het volgende. Een zeer geliefd persoon, die opgebouwd was uit liefde en geloof, die uiterste dapperheid toonde en die op verzoek van de heilige profeet, vrede zij met hem, op zijn bed plaatsnam en vervolgens zijn gezicht bedekte, opdat de spionnen van de vijanden het vertrek van de heilige profeet, vrede zij met hem, niet zouden opmerken. Ze zouden hem opwachten om hem te vermoorden, denkende dat hij de heilige profeet, vrede zij met hem, was. Hazur draagt een Persisch vers van de beloofde Messias alayhi salam voor, waarvan de vertaling is dat niemand laat zich onthoofden voor een ander en niemand geeft zijn leven voor een ander. Het is alleen uit liefde dat men dit graag en met oprechtheid kan doen. De beloofde Messias alayhi salam vergelijkt zichzelf verder met Hazrat Ali en Hazrat Imam Hussein. Hij zegt hierover: het is een heel fijne vergelijking tussen mij en Ali en Hussein. Het geheim hiervan kent niemand behalve de schepper van het oosten en het westen. Ik houd van Ali radiyallahu ta'ala anhu en zijn beide zoons. En ik ben vijandig ten opzichte van diegene die vijandig is ten opzichte van hen. De beloofde Messias alayhi salam gaat verder over de prestaties van Hazrat Imam Hassan radiyallahu ta'ala anhu en Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu. Hij zegt hierover: in mijn visie heeft Hazrat Imam Hassan goed gedaan door afstand te nemen van het kalifaat, omdat er al veel bloed was vergoten. Hij wilde niet meer bloed vergieten en nam onderhoud van Hazrat Muawiyah radiyallahu ta'ala anhu aan.
Omdat deze daad van Hazrat Imam Hassan tegen de Shiiten werkt, zijn zij niet geheel met hem tevreden. Ook al spreken de Shiiten zeer lovend over het nageslacht van Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu, behandelen zij Hazrat Imam Hassan niet met dezelfde lof die zij Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu toekennen. De beloofde Messias alayhi salam zegt verder: wij loven beide. Het is feitelijk zo dat iedere persoon zijn eigen capaciteiten heeft. Hazrat Imam Hassan radiyallahu ta'ala anhu was erop tegen dat de burgeroorlog onder de moslims toe zou nemen en er meer bloed vergoten zou worden. Hij verkoos vreedzaamheid. Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu was erop tegen de bed te verrichten aan de hand van Yazid, omdat hij de wetten van Allah overtrad en het verrichten van de bed aan zijn hand zou leiden tot een verslechtering van het geloof. Beide hadden vrome bedoelingen. Hazur haalt hier een hadith aan die betekent dat de daden worden beoordeeld naar intenties. Het staat los hiervan dat de islam ook onder leiding van Yazid vooruitgang boekte. Dit is een zegening van Allah, die als hij dit wenst zelfs zulke overtreders tot instrument van vooruitgang maakt. De zoon van Yazid was een goedaardig en een vrome man. De beloofde Messias alayhi salam schrijft verder: onthoud altijd dat profeten en anderen die het rechte pad bewandelen en waarheidslievende dienaren van Allah zijn, een voorbeeld vormen voor de wereld. Diegene die het voorbeeld van deze personen volgt, maar diegene die niet het voorbeeld van deze personen volgt, maar hen begint te aanbidden en hen als verlossers aanneemt, en onevenredig veel looft en bereid is hen te vereren, zal bij Allah nooit in hoog aanzien staan. Na zijn dood zal hij zien dat deze imam afstand van hem neemt. Op dezelfde wijze zullen diegenen die de status van Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu of Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu uitvergroten, alsof zij hen aanbidden, niet de ware volgelingen van Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu zijn. Hazrat Imam Hussein kan dit nooit goedkeuren. Profeten worden altijd als voorbeeld nedergezonden. En de waarheid is dat men behalve hen te volgen geen andere keus heeft. Een Ahmadi deed een uitspraak over Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu. Toen de beloofde Messias dit hoorde, keurde hij dit zeer sterk af en sprak de Ahmadis op de volgende wijze toe. Via een brief is het onder mijn aandacht gekomen dat een onnozele personen die zeggen tot mijn gemeenschap te behoren over Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu durfde te zeggen dat hij, mogen God het verbidden, zich afkeerde van de toenmalige gelief, dus Yazid, en hiermee een rebel was en Yazid gerechtvaardigd was. Hazur haalt hier een vers aan uit de heilige Koran dat betekent: mogen Allah de leugenaars vervloeken. De beloofde Messias alayhi salam vervolgt: ik kan niet geloven dat een rechtvaardig persoon uit mijn gemeenschap deze verachtelijke uitspraak zou kunnen doen. Het is dan ook mogelijk dat iemand deze uitspraak heeft gedaan omdat de Shiiten mij hebben opgenomen in hun rituelen waarbij zij vloeken uitspreken. Omdat zij mij uitschelden, is het mogelijk dat een onwetend en ongemanierd persoon een onfatsoenlijke uitspraak deed en een Ahmadi hierop een onfatsoenlijke reactie heeft gegeven. Dit is vergelijkbaar met wanneer een christen een kwetsende uitspraak over de heilige profeet vrede zij met hem doet en een moslim hierop reageert met een kwetsende uitspraak over Jezus alayhi salam. In ieder geval wil ik via deze publicatie mijn gemeenschap erop wijzen dat wij erin geloven dat Yazid een kwaadaardig, wereldse en wrede man was. De kenmerken waaraan een gelovige wordt herkend, zijn niet in hem aanwezig. Het bereiken van een gelovige status is geen gemakkelijke taak.
Allah zegt over dit personen dat de gelovigen diegenen zijn, in wiens harten het geloof is nedergedaald, en hun Heer en zijn wil geven zij op iedere zaak voorrang. En zij verliezen zichzelf in zijn liefde. Zij volgen de fijne en nauwe wegen van godsvrezendheid om Gods tevredenheid te bemachtigen. En zij verliezen zichzelf in liefde voor hem, nemen afstand van iedere zaak die net als afgoden de aanbidding van Allah verhindert. Dit kunnen moralen zijn, zonde, nalatigheid of luiheid. En de ongelukkige Yazid kon dit alles niet. De liefde voor de wereld verblindde hem. Maar Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu was rein en gereinigd. En zonder twijfel behoort hij tot de uitverkorenen die door Allah zelf gereinigd worden en met zijn liefde worden verzadigd. Zonder twijfel behoort hij tot de leiders van de hemelen. Ieder spoor van vijandigheid jegens hem leidt tot verlies van uw geloof. De godsvrezendheid, liefde voor Allah, het geduld, de vastbeslotenheid, de inspanningen voor de aanbidding van Allah van deze imam is voor ons allen een goed voorbeeld. Wij zijn de volgelingen van de richtlijnen van deze onschuldige. Het hart van diegene die vijandig is jegens hem is vernietigd. En het hart van diegene die hem in praktijk liefde toont en volgt is geslaagd. De volledige afdruk van zijn normen, van zijn geloof, van zijn normen, dapperheid, godsvrezendheid, vastbeslotenheid en liefde voor God, compleet volgt en eigen maakt. Deze mensen zijn verborgen voor de ogen van deze wereld, want neemt hen niet waar. Het oog van deze wereld kon Hazrat Imam Hussein niet waarnemen, want hij was ver van de wereldse zaken verwijderd. En dit was de reden waarvoor hij een martelaar werd. Het komt niet voor dat de mensheid van een vroom persoon houdt, terwijl hij nog leeft. En hetzelfde overkwam Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu. Het getuigt van extreme harteloosheid en ongelovigheid, om zich beledigend uit te laten over Hazrat Imam Hussein of iedere andere vrome persoon, of om een verkleinende uitspraak over hen uit te spreken. Diegene die zich hieraan schuldig maakt, verspeelt eigenhandig zijn geloof, want Allah verklaart zich tot vijand van diegene die vijandig is ten opzichte van zijn uitverkorenen. Wanneer een persoon mij uitscheldt, de beloofde Messias ﷺ vervolgt verder: wanneer een persoon mij uitscheldt of mij vervloekt, is dit een grote zonde om in reactie hierop zich negatief te uiten over een vroom en door Allah geliefd persoon. In deze situatie is het beter om te vergeven en te bidden voor de dwaze vijand. Want als hij mij zou kennen en zou weten wie mij gezonden had, zou hij zich absoluut niet negatief over mij uitlaten. De beloofde Messias ﷺ schrijft verder: spiritueel nageslacht is een goede term voor de geliefde van Allah en diegenen die in zijn ogen geslaagd zijn. In de Durood Sharif reciteren wij de woorden het nageslacht van Mohammed. De term spiritueel nageslacht refereert naar de eerder genoemde personen die Allah lief heeft en die in zijn ogen geslaagd zijn. Dit spirituele nageslag erft van hun spirituele opa, oftewel de heilige profeet, vrede zij met hem. En geen enkele rovende hand kan hen dit afnemen. Zij hebben recht op die tuinen die niemand hen kan afnemen. En deze lage gedachten zijn sommige islamitische groeperingen binnengedrongen op het moment dat hun zielen verloren waren. Zij ontvingen geen deel van deze spirituele erfenis. En doordat zij onterfd waren van deze spirituele kennis, begrepen zij niet langer en werden hun harten klein en vertroebeld. Geen gelovige twijfelt eraan dat Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu en Hazrat Imam Hassan radiyallahu ta'ala anhu
Allah's vrome dienaren zijn en een hoge spirituele status genieten. Zij waren eerbaar en hadden het vermogen anderen naar het rechterpad te leiden. En zonder twijfel waren zij beide spirituele nakomelingen van de heilige profeet, vrede zij met hem. Diegenen die kennis bezitten weten dat zelfs als zij geen fysieke nakomelingen van de heilige profeet, vrede zij met hem zouden zijn, zouden zij op basis van hun spirituele band, zij via hun spirituele band recht zouden hebben op de erfenis van de heilige profeet, vrede zij met hem. Als het sterfelijke lichaam banden kan aangaan, dan kan de ziel op dezelfde wijze een band aangaan. Uit hadith en de heilige Koran blijkt dat zielen ook banden vormen en ook eeuwige vriend- en vijandschap aangaan. Een persoon met verstand kan begrijpen of het groter is om een spiritueel nakomeling dan wel een fysiek nakomeling van de heilige profeet, vrede zij met hem te zijn, hetgeen zonder godsvrezendheid en reinheid geen waarde heeft. Denk niet dat dit betekent dat wij op deze wijze het nageslacht van de heilige profeet, vrede zij met hem, beledigen. Oftewel, de beloofde Messias, alayhi geeft hierin aan dat de status van spirituele nakomelingen vele malen groter is dan dat van de fysieke nakomelingen. Hij vervolgt: denk niet dat wij op deze wijze het nageslacht van de heilige profeet, vrede zij met hem, beledigen. Echter, meer dan het zijn van het fysiek nageslacht van de heilige profeet is het voor de status van Hazrat Imam Hussein en Hazrat Imam Hassan radiyallahu ta'ala anhu de spirituele band veel belangrijker. De echte band vormt zich met diegenen die zich op spiritueel niveau bij het nageslacht van de heilige profeet kunnen voegen. De ware erfenis van een profeet is niet zijn nageslacht, maar zijn leer. En diegenen die middels deze leer een nieuw leven vinden, zijn de ware nakomelingen van de heilige profeet, vrede zij met hem. Hazur voegt hieraan toe dat iedere moslim en iedere Ahmadi die werkelijk in de heilige profeet, vrede zij met hem, gelooft, zich bij dit nageslacht hoort te voegen. Dit is de ware wijze die iedere moslim hoort te volgen. Respecteer, dit is de ware wijze die iedere moslim behoort te volgen. Respecteer iedere nobele persoon door zijn status te erkennen. En weerhoud u van onderlinge oneenigheden en chaos en roeimoord en aanvallen uit. Het is niet uitgesloten dat anti-islamitische machten betrokken zijn bij deze oneenigheden, moorden en aanvallen die moslims op elkaar plegen. Deze krachten kunnen door verdeling te zaaien en omkoperij onrust zaaien, en zij doen dit zelfs door zelf deel te nemen. Bij de aanvallen op de Sjiïten en moskeeën zijn die organisaties betrokken die door de regering tot terroristen zijn bestempeld. Uit verslagen vanuit Pakistan blijkt dat zich onder hen ook personen bevinden die geen moslim waren, maar die van het buitenland kwamen om onrust te zaaien. Mogen Allah barmhartig zijn tegenover het volk en hen de mogelijkheid geven zich samen te voegen. Hazur spreekt tegen de Ahmadis en zegt: hoewel verschillende andere islamitische groeperingen elkaar aanvallen en wraak op elkaar nemen, mogen wij door ons bij de beloofde Messias alayhi te voegen, ondanks alle wreedheden die zij samen tegen ons ondernemen, nooit wraakzuchtig worden.
Het enige dat nodig is dat een ieder van ons zich ondanks alle wreedheden streeft naar een hoger niveau van godsvrezendheid en goede vroomheid. Wij horen onze band met Allah te verdiepen en ons te richten op gebeden. Het voorbeeld van opoffering dat Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu ons heeft getoond is voor ons leidend. De beloofde Messias alayhisalam heeft met dit voorval in gedachten in het volgende vers zijn gemeenschap aangesproken. Zij noemen u Hussein en gedragen zichzelf als Yazid. Wat een goede koop is dit, laat de vijand haar pijlen afvuren. Over Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu heeft de beloofde Messias alayhisalam gezegd dat hij een van de leiders van de hemel is. Hij heeft ons door geduld en vastbeslotenheid te tonen de weg naar het paradijs laten zien. In de maand Muharram hoort iedere Ahmadi voor zichzelf te bidden om geduld en vastbeslotenheid. Daarnaast om bescherming tegen het kwaad van de vijand. Hazur raadt tevens het volgende gebed aan. Rabbi Kulushain Khadimoka Rabbi Fafazni Wansurni Warhamni. En spoort aan dit veelvuldig te reciteren. Hazur geeft aan dat hij al eerder heeft aangespoord het gebed te reciteren voor bescherming. Tevens raadt hij het volgende gebed aan. Allahumma inna najaluka fi nahurihim wa na'uzbika min shururihim. Hazur spoort nogmaals aan de Roes Sharif te blijven herhalen. Besteedt hier bijzondere aandacht aan. Mogen Allah iedere Ahmadi in zijn bescherming opnemen en mogen hij ons versterken tegen de kwade plannen die tegen ons gesmeed worden. Mogen hij ons zijn barmhartigheid tonen en ieder lid van de gemeenschap beschermen tegen de tegenstanders van Ahmadiyyat. Mogen Allah ervoor zorgen dat zij slachtoffer vallen aan ieder plan dat zij tegen de Jamaat smeden. Mogen Allah ons bij het ware nageslacht van de heilige profeet vrede zij met hem voegen. En zoals de beloofde Messias alayhisalam heeft gezegd, is de ware status van het spirituele nageslacht. Als de fysieke relatie in stand blijft, is dit een gift. Wanneer de fysieke band bestaat, maar men geen inspanning verricht om ook een spirituele band op te bouwen, zal men nooit die zegeningen kunnen ontvangen die Allah heeft beloofd aan diegenen die een band met de heilige profeet vrede zij met hem opbouwen. Wij zouden onszelf constant moeten monitoren en elke keer als wij de Durood Sharif reciteren, moeten wij bedenken in hoeverre wij werkelijk de leer van de heilige profeet vrede zij met hem in praktijk brengen en in hoeverre wij onder leiding van de imam van deze tijd de Koran de leidraad van ons leven maken. Mogen Allah ervoor zorgen dat het voorbeeld van deze vrome personen, de wreedheden jegens Ahmadis en de hand die bepaalde regeringen hierin hebben, ons meer dan ooit de kans geven Allahs nabijheid te bereiken. Mogen onze offers ervoor zorgen dat diegenen die vrome zielen hebben zich aangetrokken voelen tot Ahmadiyyat. En mogen wij tot hen behoren die de overwinning van Ahmadiyyat, oftewel de overwinning van de ware islam, meemaken. Hazur heeft al eerder gerefereerd naar wat er in Israël met de Palestijnen gebeurt. Hazur verzoekt hierbij de gemeenschap ook hen in hun gebeden op te nemen. Mogen Allah onschuldige zielen beschermen tegen iedere vorm van wreedheid. De Israëliërs verklaren dat zij niet langer in angst kunnen leven en daarom de Palestijnen aanvallen. Zij hebben zelf eerst een aanval gepleegd
en de Palestijnse burgers vermoord. En wanneer de Palestijnen antwoorden, geven ze aan dat er angst wordt gezaaid. Dit is een vreemde soort van dwang en een vreemd gedrag dat zij zich eigen maken. Mogen Allah deze Palestijnen genade tonen en hen tegen iedere vorm van wreedheid beschermen. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر